Welkom beste kijkers. We zijn hier bij Bar Salut in Axel. En naast mij zit Frank Boerenbach. Hij hing zijn rugzak om zijn schouders toen hij met pensioen ging. Hij trok zijn schoenen aan, zijn wandelschoenen en ging op pad. Een half jaar lang liep hij door Nederland. En dat allemaal om geld op te halen voor de strijd tegen kanker. Welkom Frank. Dankjewel. We beginnen met een aantal stellingen en het is aan jou om ja of nee erop te zeggen. Wat jouw gedachte erbij is. Dit was het meest bijzondere jaar uit mijn leven. Ja. Ik ben klaar met wandelen. Nee. Zeeuws-Vlamingen zijn anders dan andere Nederlanders. Nee. Ik heb al plannen voor een nieuwe uitdaging. Nee. Ik heb dit jaar meer dan 100 blaren bij mezelf doorgeprikt. Nee. Mijn strijd tegen kanker gaat voort. Ja. Mijn huis staat vol herinneringen aan mijn voetreis. Ja. Het geheim is goede schoenen en doorzettingsvermogen. Ja. Ik heb wel 1000 nieuwe vrienden erbij gekregen. Denk het wel. Wil je nog ergens op terugkomen op een van deze stellingen? Nou, hoe was die van die schoenen en doorzettingsvermogen? Het geheim is goede schoenen en doorzettingsvermogen. Ja, dat zijn de voorwaarden. Maar om het doorzettingsvermogen kun je leren. En de bijzondere ontmoetingen onderweg die hebben mij gesteund in het doorzetten van dit avontuur. Daar gaan we natuurlijk zo meteen nog even op terugkomen. Maar dat doorzettingsvermogen, heb je het taai gehad tijdens al die wandelingen? Nee, eigenlijk niet. Nee. Ik wist niet wat me te wachten stond. Ik had geen idee of ik het fysiek en psychisch vol zou houden. Maar ik heb onderweg echt geen moment gedacht... ik ben er klaar mee, of ik geef het op, of ik heb er geen zin meer in. Nee, niet één keer. Hoe is het idee ontstaan? Je ging in februari, meen ik, met pensioen? Ja. 1 februari ben ik gestopt met werken. Ik had nog niet de pensioengerechtigde leeftijd, maar ik wilde gaan wandelen. Vertrekkend op mijn 65e verjaardag. En dat was in februari. Ja. Wat is jouw drijfveer om de strijd tegen kanker aan te gaan? Waar komt dit vandaan? Ja, er is natuurlijk een persoonlijke drijfveer. Ik heb weliswaar al lang geleden mijn vader op een te jonge leeftijd aan kanker verloren. Daarna nog mijn 3 broers, alle 3 aan kanker. En 2 jaar geleden ook mijn vrouw nog verloren aan kanker. Dat is ook wel heel wat, hè? Ja. En ze zijn geen van allen 65 geworden. Dus 65 was voor mij een soort... een moment dat ik dacht van ja, nu heb ik ze allemaal overleefd. En ook uit een soort dankbaarheid vond ik dat ik dat betekenis moest geven. En dus ben ik echt op mijn 65e verjaardag de deur uitgestapt. Dat moet wel een heel emotioneel moment zijn geweest ook. Ja, en het is ook misschien wel de meest dappere stap van mijn leven geweest, denk ik. Ja, kun je dat uitleggen? Ja. Nou, ondanks dat ik het goed had voorbereid, wist ik toch niet waar ik aan begon. En geen idee hoe mijn avontuur zou verlopen. Ik had zo'n 175 overnachtingsplekken nodig tijdens mijn wandeling. Op het moment dat ik de deur uitstapte had ik er denk ik zo'n 100 geregeld. Maar ook nog een heleboel niet. Dus dat was ook nog een beetje de onzekerheid. En ik had ook geen idee of ik fysiek in staat zou zijn om 175 dagen elke dag 25 à 30 kilometer te wandelen. Nee. Dus, dus heel veel onzekerheid in die zin, avontuur. Dat was ook wel het aantrekkelijke ervan. Maar terugkijkend denk ik, het feit dat ik het gewoon gedaan heb, dat is echt wel de meest dappere stap in mijn leven geweest. Ja. Ben je zelf bang om ook ziek te worden? Nee. Omdat het in de familie zit ook? Het is wellicht niet erfelijk in onze familie, maar als het zo vaak om je heen toeslaat, ga je toch ook je afvragen van waarom ik niet? Of wanneer ben ik aan de beurt? Ja. Maar eigenlijk is dat een zinloze vraag. En ik denk, ik kan beter mijn gezondheid vieren dan bang te zijn van dat ik misschien ook ooit ziek zal worden. Ja. Dus uit dankbaarheid en om het leven en mijn gezondheid te vieren, ben ik op pad gegaan. Ja. Nu zei je er net al, ik ben zoveel gastvrijheid tegengekomen.
En geweldig. ik wil daar gelijk ook een vraag aan koppelen. Je zegt Zeeuws-Vlamingen zijn eigenlijk hetzelfde als Nederlanders. Als de rest van Nederland, moet ik eigenlijk zeggen. Ja. Kun je daar iets over zeggen? Ja, de enorme gastvrijheid is hetgeen wat mij het meest is bijgebleven van het afgelopen half jaar. Ja, want mensen zetten zomaar hun deur open voor je. Ik heb een paar keer bij familie geslapen, maar zo'n 150 adressen waren mensen die ik in mijn leven nog nooit ontmoet had. En die mij ook nog nooit ontmoet hadden. Ik had er ook geen voorstelling van. Ik had een adres gekregen en een naam. En dan liep ik een straat in en dan was het altijd verrassing waar ik terecht kwam. Zowel qua leeftijd, zeg maar jonge gezinnen met jonge kinderen, tot 80-plussers. Ja, want we hebben je reizen met de omroep ook wel gevolgd. Ja. En dan zag je ook soms, logeerde je als het ware in een paleis en soms in een appartementje. En mensen, het is toch een hele stap ook voor mensen om een vreemde in huis te halen. Ja, dat vond ik dus ook wel heel bijzonder. Dat vertrouwen, geven. En dat heeft mij ontzettend goed gedaan. En daarnaast nog de gastvrijheid van alle gemeentes. Ik liep van gemeente naar gemeente. En bij elke gemeente meldde ik me met een verzoek om een stempeltje in mijn schrift. Als bewijs dat ik een gemeente bezocht had. Aanvankelijk dacht ik ga naar de receptie, ik krijg een stempeltje en ik ben weer weg. Ja. Maar dat liep volledig anders. Dus gemeentehuizen werden op zaterdag en zondag gewoon voor mij open gedaan. Burgemeesters, wethouders ontvingen me. Ik heb gepicnict, geluncht, meegewandeld met wethouders, met burgemeesters. Echt. En je hebt ook een heleboel gekregen, begrijp ik, want er ligt hier dan een heleboel op tafel. Dat is lang niet alles, hè? Nee. Dit is lang niet alles. Het was zoveel dat ik had alleen een rugzak bij me. En bij de meeste gemeentes kreeg ik wel een souvenirtje. En soms was het een pen. En dat is makkelijk meenemen. Maar er waren ook gewoon grote dingen die niet in mijn rugzak pasten. Ja. Ik heb alleen aan doppers en drinkflessen al een 30, 35 stuks gehad. Ja. En, je liep natuurlijk in de zomer, dus dat was wel een logisch cadeau. Dat was logisch. Maar dat betekent ook dat ik onderweg pakketjes heb samengesteld en die weer naar mijn huis heb gestuurd. Omdat ik gewoon niet alles meer kon meenemen. Of op logeeradressen wat achtergelaten met het verzoek wil je dat nasturen naar mijn huisadres. Dus je huis staat vol? Mijn huis staat behoorlijk vol. Ja. En naast deze cadeautjes heb je natuurlijk ook een bedrag binnengehaald. Loopt dat nog steeds? Ja, dat loopt nog steeds op. Dus het grootste gedeelte van mijn opgehaalde bedrag gaat naar de stichting Europa Run. Ja. En de komende Europa Run is in Pinksteren 2026. Dus mijn inzameling gaat nog door tot dat moment. En de Europa Run is ook een loop om Europa Run is een estafette loop van Parijs naar Rotterdam om geld op te halen voor kanker. En ik heb daar nu 8 keer aan meegedaan. En dat is een prachtig doel, dus het grootste gedeelte gaat daar naartoe. En wat heb je opgehaald nu? Wat is de tussenstand dan? De tussenstand is nu €58.000. Oké. Dat is een fors bedrag. Ja. Maar dat heb je ook wel verdiend natuurlijk met zo'n eind lopen. Ja, het is nog niet mijn streefbedrag. Dat is €128.000. Oké. En waarom die 128? Dat heeft te maken met toen mijn vrouw in 2023 overleed. Ja. Toen las ik daarna dat er in dat jaar 128.000 Nederlanders de diagnose kanker hebben gehad. En zo'n soort symbolisch. Toen dacht ik, €1 voor elke diagnose, voor elke patiënt, dat moet kunnen. Oké, maar dat is natuurlijk wel ambitieus, hè? Ik bedoel, hoe ga je dit nu doen? Ik ga het halen. Je gaat het halen? Vroeg of laat waarschijnlijk? Ik heb behalve de actie die ik nu zelf heb gedaan en waar de teller nog steeds oploopt, ben ik bezig met het schrijven van een boek. En dat moet met een maand of 2 verschijnen. En ik hoop dat dat ook wat opbrengt. En al mijn collega's van het Europa Run team, die zijn ook allemaal bezig om geld in te zamelen met eigen acties. Om uiteindelijk aan dat streepbedrag te komen. Mooi zeg, dus je mobiliseert eigenlijk gewoon heel Nederland met je actie op deze manier. Ja, het is ook bijzonder. Ik heb heel veel onderweg gehoord, zonder dat ik me dat bewust was, wat ik bij andere mensen in beweging heb gezet. Ja. Dus, je had ook een schrift mee onderweg? Ja. En daar stonden mooie... Ik had 2 schriften mee. Ja? Ik had een boekje waarin ik vroeg aan alle overnachtingsadressen om daar iets in te schrijven. Ook omdat ik dacht, na 175 nachten kan ik wellicht de eerste niet meer herinneren of voor de geest halen. En als ik nu lees
waar we over gesproken hebben, of waar het was, of wat we gegeten hebben. Of, dan komen die herinneringen wel weer terug. Kijk je er nog vaak in? Ja, regelmatig. En ook mensen die bij mij op bezoek komen, die vinden het heel leuk om dit terug te lezen. Ja. En ik heb ook nog heel veel contacten dus inderdaad hier aan overgehouden. En ik ben in de afgelopen maanden al naar verschillende logeeradressen terug geweest. Ik was daar ik kwam daar laat in de middag aan en dan doe je even je verhaal en een eetje. En dan moest ik even mijn sociale media bijwerken en dan ging ik slapen. En na het ontbijt 's morgens was ik weer verdwenen. Ja. Dus echt maar heel kort contact. Ja. Maar wel toch heel intiem vaak. Je komt echt in de persoonlijke levenssfeer van mensen. En dan ontstaat heel makkelijk contact. Maar ook wel vaak met het gevoel van, goh, er is nog zoveel te vertellen. Kom nog een keer terug. Dus, ben je niet in een gat gevallen hier na de Nee, ik ben meteen begonnen met het schrijven van een boek. Ja. En dat helpt wel. Of, dat houdt me nog steeds van de straat. Ja. Maar goed, ik heb ook nog zoveel terug naar de contacten. En hoe zeg je dat? Verwerken van alle gekregen spullen. Ja. Een deel heb ik ter veiling aangeboden. Want wat moet je met 30 doppers? Maar wellicht vinden mensen het leuk om een dopper van een bepaalde gemeente te hebben. Dus op die manier probeer ik ook weer mijn opbrengst wat te verhogen. Dus, wat heeft het dit jaar jou gebracht? Als je dat in een paar woorden zou kunnen omschrijven. Wat heeft dit jaar of deze tocht jou gebracht? Ja. Ik denk eigenlijk geloven in de goedheid van mensen. Dat is echt... Ik ben in een half jaar... Ik heb in een half jaar alleen maar hartelijkheid ontmoet. Van gemeentes, van mensen die een dagje met mij meewandelden. Van de logeeradressen. Van mensen die mij volgden op Facebook of een mail stuurden. Verhalen bij donaties die ze deden. Eigenlijk alleen maar positiviteit. En, dat is natuurlijk een heel mooi bericht in deze tijd ook. Juist. Ja. Natuurlijk, kijk, als je doorsnee tv kijkt, wat is nieuws? Nieuws is als er dingen niet goed gaan. Ja. Maar er gaat ontzettend veel goed. Een van de stellingen die je net zei van zijn Zeeuws-Vlamingen anders dan andere Nederlanders? Nee, die hartelijkheid die kom je in alle lagen van de bevolking tegen. Overal in Nederland. En dat vond ik een hele bijzondere ervaring gewoon. Tot slot, wat is jouw boodschap voor het nieuwe jaar? Nou, wat ik iedereen toewens is dat ze dezelfde hartelijkheid mogen ontvangen zoals ik die heb gehad. En je moet ook gewoon, volg je eigen plan en je eigen hart. Het avontuur wat ik ben aangegaan, dat werd door velen onmogelijk gehouden. Maar ik heb mij altijd een spreuk van Mohammed Ali voorgehouden. Die zei, impossible, it's not a fact, it's an opinion. En ik denk, goed, wat mensen voor onmogelijk houden, bewijst het tegendeel maar dat het mogelijk is. Dus, geloof erin. Geloof erin, ja. Dankjewel. Graag gedaan.